Ja, dat kan je inderdaad als zijnde grappig opvatten, maar let daar ook mee op. Dat kan heel grappig overkomen, maar tegelijkertijd komt dat ook minder voorbereid over. Alsof je niet zo goed voorbereid bent. En ik zie Bart daar reageren, dus ik ga daar straks nog een vraag over stellen. Ange? Dat t-shirt van voetbal van Elias en dat ze die bal mee hadden gebracht. Ja. Shani? Het was luid en duidelijk dat ze spraken. Dat is ook al heel belangrijk. Wat? Dat zo allemaal zeer, allemaal uitlegt waar we soms wel iets van wist, maar dat dat toch een goede uitleg was. Waren er moeilijke woorden? Ja.